Zwingen erop los. Het is een feest en een dolle boel. Yo, zak maar met z'n allen in je stoel. Zo opjagen. Het is niet makkelijk om na te denken als je geen hersens hebt. Er valt toch niks te bedenken? We moeten gewoon doorlopen. Net als in de Vierdaagse. Als ik nou een stap vooruit doe, loop ik op een geel pad. En de pad dat eindigt in dat bos daar zo. Ja, dat klopt. Dus als ik op dat pad blijf lopen waar ik nou op sta, dan kom ik in het bos terecht. Zo is het. Maar hoe is dat pad dan gekomen als het niet lopen kan? Iemand heeft dat gemaakt. En wat doe ik nou? Als ik geen hersens had, had ik jou dit helemaal niet kunnen vertellen. Dat zou wel zeggen dat je ook met zaagsel kunt denken. Het komt allemaal een beetje verward mijn stro uit. En daardoor lijkt het alsof ik verstrooid ben. Maar dat komt alleen maar omdat ik denk. Dingen zijn zoals ze zijn. Dat is nou helemaal zo. Zie je nou wel, ik ben alweer vergeten waar we het over hadden. Ik kan niks onthouden. Dat is knap lastig. Lastig? We moeten toch maar naar die toffe tovenaar gaan, zodat hij me een stuk of wat hersens kan geven. Dan moeten we niet zo blijven treuzelen. Treuzelen? Ga je mee? Laat ik maar gewoon achter de aanlopen, want ik kan me nou al niet meer herinneren waar we naartoe gingen. Waarom is er in het bos altijd donker licht? Nee, de zon is ondergegaan. Oh, kan die zwemmen dan? Ik kan geen hand voor ogen zien. 'S Nachts moest ik altijd oppassen of er geen vogels in het maïsveld zouden gaan zitten om te stelen. Nee, ik ben dan wel krakkemikkig, maar mijn ogen zijn prima. Goed, wees jij de weg dan maar. Pas op! Ik ben blij dat ik niet weet wat er gaat gebeuren. Heb je pijn? Dat moet haast wel. Als ik hersens had gehad, had ik tenminste au kunnen roepen. Zie je nou dat het niet altijd voordelen heeft om alles maar te weten? Dat weet ik nog zo net niet. Kom, dan help ik je overeind. Dat ging makkelijk. Dat komt zeker door al dat stro. Ja, en ik mag ook alleen maar met de wind meelopen, dus hij mag niet draaien. Ja, dood te voorkomen. Ik loop vast vooruit. Vooruit? Ik heb nergens last van. Als het nog donkerder wordt, moeten we in een boom klimmen om te slapen. Als je maar niet denkt dat ik in een vogelnestje kruip. Ik heb een steentje in mijn schoen. Ik voel hem rollen, maar gelukkig hoor ik niks. Ik zou hem er toch maar even uithalen, want straks krijg je nog blaren. Merk ik niks van tussen die bladeren. Iemand heeft hier een puntzak op zijn kop gezet. Wat dan? Dat staat als een huis. Eindelijk een goede plek om te slapen. Het is niet te hopen dat we bij huismessen terechtkomen, want met vlierenfluiters heb je veel meer lol. Hallo, is er iemand? Er is nergens licht aan. Misschien zijn deze mensen wel met vakantie. Ik kijk wel even. Ik zie niemand, dus de kust is veilig. Ook geen waakhond? Alleen een vleermuis en een maaikevertje. En het is juni. Er is maar één bed. Waar moet jij dan liggen? Vogelverschrikkers hoeven niet te slapen. Echt? Wat handig. Ja, als ik wallen onder mijn ogen heb, komt dat omdat ik te veel heb staan dromen.
wel trusten dan maar. Slaap lekker. Zie je wel dat je ook slaapt? Ik zag niks. Ben je gaan liggen om te rusten of heb je de hele nacht gestaan? Ja. Maar werd je dan niet moe? Ik moest toch opletten of er wel weer een nieuwe dag zou komen. Aha. En nu ga ik ergens water halen. Hé, ze zijn aangeschoten. Dan hebben ze zeker gedronken. Ik zal mijn betoverde schoen eens wassen, want er zit zoveel stof op dat de hele glans eraf is. Oh, pas maar op dat ze dan niet verdrinken. Ah, fijn. De zon is er ook weer. Lekker weer. Nou begrijp ik waarom je elke avond moet slapen. Je hebt ook zoveel dingen om aan te denken de hele dag. Eten, drinken, wassen en waar je de nacht door zult brengen. Daarom heb ik ook hersenen, want anders zou ik dit allemaal niet op een rijtje kunnen zetten. Dus eigenlijk zijn hersens niet meer dan een boodschappenlijstje. Ja, maar ik gooi ze niet in de prullenbak als ik alles gedaan heb. Nou, sorry hoor, ik weet niet wat ik zeg, dat weet je toch. Ik denk als een kip zonder kop. Stil eens. Ik hoor water ruizen. Zonder prik. Ah, het is wel lekker koud aan mijn tanden. Waarom neem je ook niet een slokje water? Nee joh, dan spoel ik meteen mijn mond van mijn gezicht af en dan krijg ik waterige ogen en een lopende neus. Ik heb zakdoekjes. Wat is er? Hoor je dat? Nee. Het leek wel of er iemand kreunde. Zo klonk het ongeveer. Heb je soms honger? Nou, dat kan ik me niet voorstellen, want mijn buik zit volgepropt. Dan was het een kikker. Oh, daar is het weer. Mijn maag klinkt anders. Ik ben bang. Laten we weggaan. Het lijkt op een oude grasmaaier en je moet niet vergeten dat ik daar toch mijn leven aan te danken heb. Oh. Laten we maar gaan kijken wat het is. Als het nou maar niet kan bijten. Bijten? Oh, voorzichtig. Een vogelverschrikker. Jij bent degene met het verstand, maar als ik het voor het zeggen had, zou ik met mijn mond vol tanden staan. En dat is niet het geval. Het geluid kan alleen hier vandaan gekomen zijn. Maar nou doet hij het niet meer. Hij kreunt natuurlijk alleen maar als er niemand bij hem in de buurt is. Ik had geen gelijk. En dat klopt ook, want ik ben nou helemaal niet slim genoeg. Waarom sta je nou achter die boom daar? Misschien wil hij ons wel opeten. Dat lijkt me niet. Alleen koeien en paarden eten gras. Oh. Ja, zeg het maar. Oh. Doortje, weet jij wat olie is? Huh? Bedoelt hij dit soms? De druppel. Ik wou dat ik niet na kon denken. Dan was ik niet zo bang. Is dit niet gevaarlijk? Dank je. Meer? Oh, dit gaat gesmeerd. We zullen hem eens goed een vet geven. Laat mij maar.
vouwen ze goed in de olie. Spaan ze aan. Robot. Ik vind het een ijzersterk nummer. Geen batterij. Oh, dus u wordt niet bestuurd? Ik denk zelf en ik praat zelf en ik hoop binnenkort ook te kunnen lopen. Ja, dat kun je nou allemaal wel willen, maar de techniek gaat met sprongen vooruit en niet met voetstappen. Dus roest je snel vast. Ik moet op tijd doorgesmeerd. Als jij hier niet langer als dit soldaatje wil blijven staan, moeten wij er iets aan doen. Maar is een scharnier dan wel hetzelfde als een gewricht? Want als een scharnier roest, moet een gewricht dat ook kunnen. Maar ik heb nog nooit een mens in een standbeeld zien veranderen. Behalve dan die keer dat die molen daar in die cementmolen terecht kwam. Stil eens. Hè? Misschien toch stroomtekort. Je kunt ook geen ijzer met handen breken, hè? Het was gewoon kruipolie. Ik weet zeker dat dit een blikvanger wordt. Deze... die cilinderkleppen zijn een beetje... dat is beter, ja. Soepeltjes. Ja, mijn koppelingsplaten zijn een beetje versleten. Zo. Het loopt al in de gaten. Ja, die olie doet zijn werk wel. Ik moet alleen even bijdraaien. Jij staat steviger op je benen dan toen ik ging lopen. Ik wil alleen mijn tandjes nog poetsen en mijn stuurinrichting afstellen. Maar ik help wel even. Val niet om. Ja. Ik voel dat er wel speling komt op mijn kokerbalken. Het is dat ik niet van gietijzer ben. Anders had ik ook wel tegen die regenbui gekund. Zal ik het even van je overnemen, vogelverschrikker? Oh, dat is niet nodig. Het is ongeveer hetzelfde als water halen bij een ouderwetse pomp. Zie je hoe makkelijk dat gaat? Nog even en ik ben al bij de laatste druppel die de emmer doet overlopen. Ja, ik voel dat ik toe ben aan een nieuwe klepdeksoppakking. Maar gelukkig heb ik net genoeg druk in mijn veerbollen om te kunnen biljarten. Nou alleen nog een middel om de plaat te poetsen. Kijk, mijn groen moet glimmen, anders ben ik net een stuk zo... Nu in de benen! Beste stroomman, dat lopen heb ik zo onder de knie. Je moet er anders wel een paar stalen zenuwen voor hebben. Zit ik even gebeiteld? Hij probeert nou wel een stalen gezicht te houden, maar hij is best blij. Kijk of ik dat nog... het lijkt wel of ik lood in mijn schoenen heb, maar dat komt natuurlijk omdat ik zo lang geen lichaamsbeweging heb gehad. Hou die olie nou goed bij je. Wij gaan weer verder. Bedankt en tot ziens, hè. Dat zal niet lukken, want ik wil proberen om weer naar huis te gaan. Waarin gaat die reis dan? We gaan naar die toffe tovenaar van Os in Smaragdstad. Dat hele eind lopen voor een goocheltruc? Jij terug naar je oom en tante en hij hersenen? Als dat lukt, ben ik Nikkele Nelis. Het is toch heel fijn voor mij dat ik straks weer thuis zal zijn? Toen ik hem vertelde dat ik hersens wilde hebben, heeft hem dat aan het denken gezet. Dus misschien werkt het ook als hij hetzelfde aan mij vertelt. Als die toverkunsten bij jullie werken, dan mag hij bij mij ook proberen. Wil je ook hersens? We kunnen het toch samen doen met de mijne? Ik heb een jaar kunnen nadenken over mijn grootste wens en ik heb bedacht dat ik het liefst een hart wil. Want zonder hart kun je niemand lief hebben. Hé, wat grappig. Nou ben ik er eindelijk toch achter gekomen waar ik dat ding voor heb. Ik hoop dat het kan. En het probleem is dat ik niet zomaar een hart wil, maar een hart van goud. Dan doet die tovenaar maar even goed zijn best. Maar dan moet je natuurlijk wel met ons meegaan. Dat wil ik meemaken. Ja.
Ik hoop dat we ook zonder afspraak geholpen worden. Doortje. Oh, wacht even. Wat gaat zij nou doen? Oh, dat weet ik niet. Ik was bijna je olie vergeten. Oh, bedankt. Toto, niet plagen. Als ik terugkom, krijg je een verfje. Hij wacht op mij. Hoe komt het eigenlijk dat jij een man van staal bent? Ben jij soms een kind van een heimachine met zijspan? Ik heb een kin van tin, popnagels en duimschroeven. Maar er moet toch iemand geweest zijn die het in elkaar heeft gezet? Want zoiets komt toch zomaar niet vanzelf? Oh, ik was een gnork. Een stevige houthakker die vaak stoer deed tegen zijn vriendinnetje. Vanaf het eerste moment dat ik haar zag, dat mooie meisje, was ik verliefd op haar. En zij op mij. Het lijkt wel een tekenfilm. Of misschien een sprookje. Hij houdt van me. Hij houdt van mij. Oh, we waren een perfect paar. En het leek wel of elke dag de zon scheen. Maar de droom mocht niet lang duren. Want de boze heks van het oosten veranderde zichzelf in een hartendief, maar dan letterlijk. Om ons geluk te bederven, beroofde ze mij van mijn gevoel en mijn hart. En zonder dat kon ik mijn meisje natuurlijk niet meer lief hebben. Ik was zelfs niet eens meer geïnteresseerd in haar. Heksen zijn af en toe net kraaien. Maar ik laat me door zo'n pukkelneus niet kisten. Ik zal opnieuw een hart veroveren. Wat denkt ze wel? Het is net een vak. Best handig zo'n bijl, alleen ik hou niet van geweld. Het schiet anders lekker op. Even versnelling terugnemen, want ik ben weer toe aan een 3-kilometer-beurt. Zal ik je olie verversen? Oh, ik wil alleen een paar minuutjes zitten. Dan is dit oude neusje van de zalm zo weer een Hollandse nieuwe. Ik heb gelukkig geen last van de... Dat lijkt nergens op. Ik kan dat geluid helemaal niet plaatsen. Het is een leeuw. En een leeuw is een vleeseter. Vleeseter? Maar volgens mij is het gewoon een poes die ze iets te hard hebben opgeblazen. Hij gaat heus niet spinnen als je hem aait. Daar ben ik pas echt bang voor, maar deze leeuw heeft meer oog voor vlinders. Kun je nagaan wat een honger die heeft? Bij mij in het koerenveld stond soms een leeuwenbekje, maar als ik zo naar deze tanden kijk, klopt er van die naam niet veel. Gek zeg. Waarom zou hij zo met zijn staart kwispelen? Omdat hij blij is dat hij eindelijk iets te eten gevangen heeft. Dus het is een lolmeter. Oh. Doe weg. Hij komt wel wat moeilijk uit zijn woorden. Iedereen zo de schrik aanjaagt dat ze allemaal voor je wegrennen of in een boom klimmen?
Ik heb niemand gebeten. Nee, dat zou er nog eens bij moeten komen. Is je erg geschrokken van me? Ja, natuurlijk. Dat brullen was toch nergens voor nodig en jij hebt nog een slechte adem ook. Zeg alsjeblieft dat dat niet waar is. Ik heb zo goed gepoetst. Zie je wel dat niemand me aardig vindt? Maak jij soms alleen maar zoveel lawaai omdat je zo onzeker bent? Ik ben een lafaard. Zwarte schaap van de familie. Hij volgt ons nog steeds. We doen gewoon net of we hem niet zien. Dan gaat hij vanzelf alweer weg. Voel ik me niet op mijn gemak. Het is een grote griezel. Ik wil zo graag met jullie naar die tovenaar. Het is niet netjes om ons af te luisteren. Voor de gezelligheid of heb jij ook een wens? Ja, zou graag moedig willen zijn. Tja, niemand wil als een laffe leeuw door het leven gaan. En wat goede moed kan nooit kwaad. Als dat zo door blijft gaan, moeten we maar rugnummers uitdelen.